bij deze voorstelling. Ontzettend leuk. Prinses, zeg ik wel. Ja, toch? Ja, ja, ja. We zijn de senioren theatergroep van Luik Theater. En wij komen hier al jaren, iedere maandagochtend, bij elkaar. En ik kan je zeggen, dat is echt een hele goede start van de week. Ik altijd gelijk met een lachen begin ik mijn week. En soms ook een traan, want we delen heel veel met elkaar. En veel van die verhalen verwerken we in de voorstellingen. Zo ook het verhaal van het dorre hout. Ik weet niet, jullie weten pas nog wel dat er corona was. Ja. Soms lijkt het alweer heel erg lang geleden, maar er was corona in 2020. En toen mochten we dus niet bij elkaar komen. Dat was echt best wel jammer. Uiteindelijk zijn we via Zoom en allerlei noodgrepen hebben gedaan, waardoor we uiteindelijk wel allemaal toch nog bij elkaar konden komen. En volgens mij was een van de eerste notities dat we weer echt fysiek, maar dan wel op heel veel afstand bij elkaar konden komen, kwam Nelly. En Nelly die komt altijd met nieuws uit de krant. En Nelly zei, nou wat ik nou gelezen heb, dat slaat echt helemaal nergens op. En die kwam met een column over doorhout. Kennen jullie dat nog? Ja. Dus het was het doorhout de columnist had zoiets van, ja dat is wel mooi hoor, al die maatregelen. Maar wij kunnen gewoon wel tegen corona, wij kunnen wel tegen een stootje, maar dat dorre hout moeten we daar allemaal voor binnen blijven. En dat dorre hout, dat zit hier. Dorre hout? Dus de mouwen werden opgestroopt en de vuisten gingen omhoog. En toen werd de titel verzonnen, De Schoonheid van de Dorre Tak. En dat is daarmee gelijk ook de titel van de voorstelling geworden. Dus wij hebben gekeken van wat maakt, hè, wat is het belang van ouderen in een samenleving. En waarom zijn wij het niet eens met de titel Doorhout? De ziel wordt blootgelegd. Zie ik zijn kwetsbaar hart zo echt. De pronkende bladerpracht verkleurde in de herfst. Het vallend blad verdween in grond en aarde. Zijn grillige skelet met kronkels jaar na jaar. Met schijnbaar dorre takken. Maar niets is minder waar. Want in de kern stromen de levenssappen. Er zit nog leven in de boom. En in de lente spruit hij uit. Tot onverwachte bloei gekomen. Karaktervolle oude bomen. Met de dorre hout. Dit is een jonski. Laat hij maar lekker staan. Nou, deze groeit is er hard dit jaar. Nou, we kunnen de tak ervan afzagen. Deze ziet er sterk uit. Alleen die wortels steken een beetje uit. Deze ruikt lekker. Oh, maar deze is niet goed meer. Kijk nou, helemaal krom getrokken. Deze ziet er nog wel zielig uit.
Alhoewel, de blaadjes zitten nog stevig aan. Nou, doe die daar maar. Daar ga je. Vul ik een hele bibliotheek. Pas laatst bij de opening van een schoonheidssalon. Daar werkte mijn kleinzoon. Die had daar een leuke baan gekregen. En wat gebeurt? Je krijgt, als je binnenkomt, een klein groen bonnetje. Ik dacht, een entreebewijs of wat ook voor je jas of wat ook. En wat gebeurt er? Ik weet het niet, maar... Ik had de hoofdprijs gewonnen. Een botoxbehandeling. Ik heb helemaal geen rimpels. Wat moet ik nou met een botoxbehandeling? Nou, ik zie anders wel wat diepe groeven. Nou, oh, u maar. Ah, nee. Nee. Zo. Oh, het is klaar. Jeetje. Oh, gebeurt mooi. Er nou? Mooi, hè? Oh. Allemaal bobbeltjes geworden. Kijk nou. Ik hoef helemaal geen botox. Zou je het ooit nog doen? Nee, natuurlijk niet. Nou, ik laat dat nooit meer doen. Dat zou ik ook niet doen, want luister eens. Weet je waarom ze in het gooi om de havenklap scheiden? Nee, geen idee. Dat komt door die botox. Ja, lach maar. Door die botox verlammen je aangezichtsspieren. En dan kun je geen... orgasme meer krijgen. Jeetje, is dat echt het zo? Het is echt, maar het stond in de krant. Oh. Mijn vrouw is 102 en er heeft nog nooit iemand naar zijn rimpels gevraagd. Kijk nou eens wat ik in het bos gevonden heb. Oh, dat is een hele bijzondere tak. Je ziet hier de schubben van het slang. En hier een stukje van een slagtand. Waar heb je die vandaan? Nou, ik liep langs een veldje waar wij een boom hebben afgezaagd. Deze tak stak er bovenuit. Nou, hij is al 2000 jaar oud. 2000? Ja, dat is heel bijzonder. Je ziet hier de mooie lijnen en kronkels. Vroeger had ik nooit een litteken. Maar nu heb ik zulke lelijke plekken. Volgens de dokter komt dat omdat de huid dunner is geworden. Maar deze tak vind ik het niet lelijk. Ja, inderdaad. Het hoort erbij. Je bent zoals je bent. Vertel. Ik ben zo blij, zo blij. Nog op mijn huis van voren zit en niet opzij. Ik ben zo blij, zo blij. Dat mijn huis van voren zit en niet opzij. Kennen jullie het liedje? Zing dan mee. Van de opera die zong een mooie aria. Tra-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la. Maar aan het einde van het lied wist hij helaas de woorden niet. Tra-la-la-la-la. Ja,
al voor de september kan zijn. En ik ben zo blij, zo blij, dat mijn neus van voren zit en niet opzij. Dit is Jeannette. Zij is dol op zingen en dansen. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Dit is Ria. Ze is dol op knikkeren. Maar Tolle vindt ze ook heel erg leuk. Met verschillende kleurpotloden kleurt ze haar houten priktol. En als die dan draait, dan wordt het één kleur. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me. It's my mind. Dit is Ruud. Hij is dol op knikkers. Het zijn koeien. Een Kodak-holletje is het hek om de wei. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right. Together, if I should call you up, invest a dime, and you'd say you belong to me. Dit is Wim. Hij is een heel handig kind. Hij heeft zelf zijn eigen zeepkist gebouwd. Wel heel gevaarlijk hoor, een karretje zonder remmen. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you'd say you belong to me. It's my mind. Imagine how the world. Er woont een kind in mij. Ik word nooit volwassen. Soms ben ik als een kind zo blij. Ik gedraag me naar mijn leeftijd. Ik ben aangepast. Het kind in mij onaangetast. Van buiten zie je niets. Maar in gedachten huppel ik. Ik ren en dans als toen. Helaas, dat kan ik niet meer doen. Mijn lichaam stram, verstijft. Maar het kind in mij, dat blijft. Welcome to my world. Won't you come on in? Miracles I guess still happen now and then. Step into my heart, leave your cares behind. Welcome to my world, built with you in mind. 'S Avonds speelden wij een spelletje. We vertelden elkaar verhaaltjes, want er was nog geen tv. Wij lazen veel. Ik kon al lezen toen ik 4 jaar was. Als het op zaterdagavond donker was geworden,
we speelden mijn drie oudere broers en ik verstoppertje. De gordijnen gingen dicht, alle lichten uit en dan was het pikken donker. En soms lieten ze me schrikken en een lamp onder hun gezicht. Maar eerst in bad. Gewoon in een tuil in de keuken. Kind eruit, scheutje warm water erbij en hup, volgende erin. Ja, ik was de oudste, dus ik mocht altijd het laatste. Maar eerst even een theedoek voor het ruitje, anders gingen die kleintjes maar staan gluren. Weet je nog, zingen bij de afwas. Wij zongen toen vroeger thuis en tweestemmig Ave Maria. En ik moest zaterdag alle schoenen poetsen, want die moesten er mooi uitzien als we op zondag naar de kerk gingen. En wij zaten op zaterdagavond bij de radio een hoorspel te luisteren. Ome Keesje en Paul Vlaanderen. Dat was een detective-serie, maar zijn vrouw loste meestal alles op. Zijn vrouw heette Ina en dan zei hij regelmatig, Ina, kindje, dat vond ik toch zo irritant. En ik zat hier aan tafel te breien. Wij hadden thuis ook zo'n distributiekastje. Dat was een vierkant kastje, de voorloper van onze radio. Het hing aan de muur. Het had maar twee knoppen. Aan, uit. Sim. Ik luisterde naar Paulus de Boskabouter. Dan mocht ik voorop blijven. Maar als het hoorspel dan afgelopen was, dan moest ik naar bed. En dan kon ik niet slapen van de spanning. Zaterdagavond was je avondje uit, gezellig, met een glaasje oranje. En zondags nam mijn vader ons soms mee in de auto. Dan gingen we naar het museum of andere bezichtigingen, kerken. En dat vonden we erg leuk. Mijn moeder bleef dan thuis met de kleintjes, want die moest oppassen. Ik heb dezelfde ogen. Ik krijg jouw trekken om mijn mond. Vroeger was jij driftig, vroeger was ik driftig. Maar we hebben onze rust gevonden. We zitten na. Hetzelfde ritueel, papa, lijk steeds meer op. Vroeger kon je streng zijn, en god, ik heb je soms gehaat. Maar je woorden, ze branden op mijn lippen. En ik praat nu zoals jij vroeger praatte. Geloof, hou van elke vrouw. Misschien ben ik geworden wat jij helemaal niet wou. Maar papa, ik lijk steeds meer op jou. Jij gelooft in God, dus jij komt in de hemel. Ik geloof in niets, dus we komen elkaar naar de dood. Naar de dood. Oh, you think?
Ja, mijn vader. Die staat me bij als een autoritaire, een Noorse man. Hij vond twee dingen heel belangrijk. Op de eerste plaats kwam het geloof. Hij vertelde nooit veel, maar op een keer vertelde hij me dat hij in het Joppenkamp was. En dat alle andere gevangenen een aframmeling kregen, terwijl hij werd gespaard. Volgens hem kwam dat alleen omdat hij altijd een kruisje bij zich droeg, onder zijn hemd. Op de tweede plaats kwam school. Hij leerde ons op de lagere school, ik geloof in de eerste klas, al breuken op elkaar delen. Nou, dat ging niet zonder slag of stoot. Ja, mijn vader kon streng zijn, maar niet op zondagochtend. Op zondagochtend kropen mijn broertje en ik bij mijn bed en dan vertelde hij de prachtigste verhalen. Over monsters met ogen zo groot als wagenwielen of over Flash Gordon. Die had een riem met een laserstraal waar hij alles mee kon vernietigen. Maar het verhaal als tegenprestatie moesten we hem dan masseren. Pidgey te noemen de Indo's dat. Het verhaal wat het meest is bijgebleven, wat hij vertelde, dat was van kleine Paddy. Dat was een jongetje van 11 jaar, die met zijn grootouders aan de rand van het oerwoud woonde, op Sumatra, zeg maar. Hij hielp de grootouders dan met het verbouwen van het land en van het gewas. Ja, daar leefden ze met z'n drietjes van. Ja, maar op. En dat deed hij met zijn allergrootste vriend. Dat was een reusachtige karbouw. Ken je dat? Zo'n Indische waterbuffel met enorme horens. En daarmee ploegde hij het land. Dat deden ze altijd samen. En ja, hun vriendschap was eigenlijk ongelooflijk. Tot grootvader een keer naar Paddy toe kwam en hem slecht nieuws vertelde. Ja, als het zo spannend werd, dan vergaten wij te masseren. En dan stopte hij met vertellen. En dan dachten wij, oh ja. Maar goed, grootvader zei tegen Paddy, joh, het geld wat we verdienen met ons gewas, dat is eigenlijk te weinig om van te leven. Ik ben bang dat je je karbouw moet verkopen op de markt. Wauw. Dat was voor Paddy natuurlijk vreselijk. Dat was zijn grootste vriend. Nou, hij nam zijn karbouw mee voor de laatste keer naar de kari, vaste plek. En daar waste hij hem met het riet. En hij kroop op zijn rug en hij fluisterde lieve woordjes in zijn oren. Maar ja, op een gegeven moment was het moment daar dat hij naar de markt moest brengen. Dus hij leidde hem uit het water, zo het bospad op. Maar opeens was daar een tijger, een enorme tijger. En het was schrikken. Karbouw die zette het op een lopen en hij stond als vastgenageld aan de grond. De tijger maakte zich klaar om te springen. En op het moment dat hij een sprong nam, kon de karbouw aanlopen en die nam hem op zijn horens. Wauw. En hij redde niet alleen Paddy's leven, maar door de huid van de tijger te verkopen, hoefde ze de karbouw niet te verkopen. Dus het liep toch nog goed af. Heeft er iemand een saddoekje voor me? Nou, ik hoef niet te huilen hoor, maar last van een oude wijverdruppeltje. Ken je dat? Daar gebruik ik een inlegkruisje voor. Ja, jij wel. Elisa. Ja, ze is gek op touwtjes springen. Dat klopt helemaal. Ik kon zelfs touwtjes springen met 2 touwen. Zo, dat is knap. Alleen mijn moeder was er niet zo blij mee.
Want als ik 's morgens naar school ging, dan maakte ik het belkoord los en dat nam ik mee. Oh ja, maar wat is een belkoord dan? Nou, wij woonden 2 hoog en de voordeur zat op de begane grond. Dus als daar gebeld werd, dan trokken we boven met dat touw de deur open. Juist. Kwam het door de decolonisatie van Nederlands-Indië dat u met de boot naar Nederland bent gekomen? Woonde u al bij ons in toen ik in 1951 werd geboren? U was lerares Frans. Was u bevoorrecht geweest om te kunnen studeren als jonge vrouw? U was alleen? Was u weduwe? Of altijd vrijgezel gebleven? Ach, die vragen die kwamen toen helemaal niet in me op, want ik was nog heel klein, kon amper praten. Mijn familie noemde u mevrouw. Ik kwam niet verder dan vouw. U nam me wel eens mee uit wandelen. En u was zelf ook erg klein van stuk. Dus als ik naast u liep, dan leek ik al zo groot. Toen ik iets groter was, mocht ik wel eens bij u in uw kamer komen. U had heel mooi meubilair van zwart hout met prachtig houtsnijwerk. Een zware dekenkist diende als salontafel. Erbovenop lag een glazen plaat omdat het houtsnijwerk zulk diep relief had. Op het bijpassend dressoir stonden handgemaakte huisjes op palen en van die rieten daken met een puntje eraan. Ik mocht daar niet mee spelen, maar ik mocht er wel naar kijken en dat vond ik al heel wat. Want in mijn verbeelding zag ik daar gezinnetjes in wonen. Voor mijn jongste broer en mij maakte u eens wafels klaar. U had zo'n scharnierend wafelijzer en daar deed u dan beslag in, klapte hem dicht en hield hem boven de vlammen van de gaspit. En als wij dan zo'n verse, warme wafel kregen. Nou, dat was zo lekker. Water loopt nog in mijn mond. Wat ook zo heerlijk was als u visite kreeg. Want dan maakte u rijsttafel klaar. Die heerlijke geuren van die kruiden. En als dat gemarineerde vlees de pan in ging, dat steeg naar boven. Want wij woonden inderdaad op de 2e etage. En u op de 1e. De kamer en suite had u de achterkamer met de serre, de keuken, het toilet en een voorkabinetje. Maar onze gezin had de voorkamer op de 1e, maar dat was onze mooie kamer. Daar kwamen we alleen op zondag naar de kerk om koffie te drinken. En als de koffie dan op was, dan gingen we weer naar boven. Ach, op een gegeven moment ging u verhuizen. En ik heb die vragen niet meer aan u kunnen stellen. Hoe uw cultuur was, hoe het daar aan toe ging in Indonesië. Dat vind ik nu eigenlijk wel jammer. Maar ja. Dag lieve vrouw, uw Elsje. Bivak op te bouwen. Ja, en dan is daar ginds het kamp.
komt er nog wat van? Nee. Wim. Ja, sergeant. Jij gaat het fort bewaken. Ja, sergeant. Je krijgt van mij een alarmpistool. En dat mag je alleen gebruiken bij onraad. Jawel. En doe je dat niet, dat je het gebruikt als het niet nodig is, ga je het weekend niet naar huis. Begrepen? Ja, sergeant. Oké. Ja. Ze gewoon te kijken naar me, hoor. Ingerukt. Max. Ja, hallo. Ik sta op wacht en denk aan jou. Je schreef me af, bleef mij niet trouw. Wachtwoord! Ja, wat is het wachtwoord? Komt er nog van, waar is het wachtwoord? Niet de vijand? Nee, ik ben er om u te helpen. Ik wandel namelijk nogal eens in dat bos. En dan maak ik me grote zorgen over die eik die daar staat. Die ziet er niet goed uit. Mevrouw, u kunt beter. Ja, wat is hier aan de hand? Ho! Ah, bent u de boswachter? Heeft u verstand van bomen? Oh, ik weet alles van bomen. Momenteel maken we hier een hub van allemaal jonge bomen uit het bos. Een soort kinderdagverblijf. Volgend jaar, als de bomen sterk wortels hebben, planten kinderen het uit op bomenplantdag. Ziet u, het hele bos staat vol met zaailingen. Dit was vorig jaar nog een beukennootje. Ik vertelde de boswachter dat ik me grote zorgen maakte om deze eik, die er niet goed uitziet. Het was hem nog niet opgevallen, maar hij zou kijken. Toen ik hem later tegenkwam, zei hij, ik heb het gezien hoor, en ik weet precies wat er aan de hand is. Zo knap hè. Hij had de dorre takken eruit geknipt en nu was het afwachten. Toen ik later weer in het bos wandelde, liep ik naar de eik. De dorre takken lagen op de grond. Ik zocht een paar mooie takken uit voor thuis in een vaas. Staat heel decoratief hoor. En de boom. Ja, de boom. Die ziet er al een stuk beter uit. Ik hoop dat hij nog jaren mag groeien en bloeien in het bos.
Dames en heren, dit is Kees. Hij is hoofd-employé bij de bank. Hij is verantwoordelijk voor het contantengeld en hij beheert de buizenpost. Stel, er komt een klant 100 gulden van zijn rekening halen. Dan krijgt Kees een seintje naar boven, doet het geld in een plastic koker en met één druk op de knop vliegt het geld naar de balie. Om precies 5 uur gaat hij naar huis. Dan klopt de kas. Daar is hij echt geweldig in. Er is geen cent verschil. Toen ik jong was, ging ik altijd vroeg naar mijn werk. Er was niemand op straat. Plotseling zag ik daar een driehoek met allerlei lichtjes. Opeens was het weg. Gelooft u er niet, Foos? Ik zette 's avonds altijd de slaapkamerdeur open, in de hoop dat ze me kwamen halen. Klinkt wel interessant. Kees, kwamen ze je dan nooit halen? Vroeger keek chagrijnig op foto's, omdat ik anders was. Ik ben met mijn 50ste pas begonnen met leven. Ik ben wel getrouwd geweest. Ik ben 24 jaar getrouwd geweest. Zo ging dat. Binnen 1,5 jaar verliefd, verloofd, getrouwd. Scheiden deed je niet. Er werd erover gesproken. Maar ze zeiden dat gaat wel weer over. De ware Romeo kan ook een Romeo zijn. Ik had een muur om mij heen gebouwd. Ik hield iedereen op afstand. Kees, je moet veel meer voor je afbijten, zeiden ze dan. Heb je kinderen? Nee. Margreet, mijn vrouw, zei, dan moet jij bevallen. Margreet, mijn vrouw, was de eerste vrouw bij de ME. Dat kon eerst niet, want ze hadden niet zulke kleine schoenen. Ook was ze een van de eerste vrouwen bij de motorpolitie. Dat kon eerst ook niet, want de motoren waren te zwaar. Dan koop je toch lichtere. Kijk eens mensen. Dit is Irene. En ze komt net van de tuinbouwschool. Hier vlakbij. Een school alleen maar voor meisjes. Als ze is uitgestudeerd, gaat ze naar Alaska. Het is echt waar. Hier staat het in de krant. Irene Mos gaat naar Alaska. Bij de Poolcirkel. In het allerverste plaatsje op de hele wereld. Dead Horse. En daar zet ze plantenbakken neer. Serieus? Dat mens is overal geweest, over de hele wereld. Daarna gaat ze nog 3 dagen varen in een kano om Alaska te verkennen. Ongelooflijk. Ze is begin 20 en de wereld ligt aan haar voeten. Anders. Soms zwerf ik in de nacht op zoek naar jou. Thuis was de televisie, wacht de televisie, kinderen en vrouwen. Liefde laat zich niet dwingen. Ik heb nog 1 wens. Dat ik van jou mag houden van een mens.
Dit is Wil en ze gaat trouwen, maar ze wordt meteen ontslagen bij de Shell. En er is ze zo kwaad over dat ze een studie begint voor drogist. Ze opent haar eigen winkel. Niemand kan haar ooit nog ontslaan. Ja, dat is waar. Ik ben altijd zelfstandig gebleven. Ja, ook al ben je een vrouw, je kan wel wat anders dan achter het aanrecht staan. Neem een voorbeeld aan onze Els. Els strijdt hier in Laak voor een peuterspeelplaats. Ze wil een veilige plek creëren voor kinderen dat ze kunnen hollen en spelen. Anders zitten ze toch maar op zo'n vlekje, zegt ze. Ook wil ze voor de moeders een heel klein beetje vrije tijd. Al is het maar een uurtje in de week. Dus ze gaat naar de gemeente. Dat helpt niet. Maar gaat ze toch naar de provincie? Dat helpt ook niet. Ze moet naar het Binnenhof. Daar, naar het Binnenhof. En daar staat Els. Samen met de peuters en hun moeders bouwen ze een peuterspelplaats voor de Tweede Kamer. Uit protest. En we pakken de minister. Kijk dan, ze pakken de minister in. Gelijk hebben ze, anders pakt hij hun maar in met zijn mooie praatjes. Bent u nou die mevrouw die ze nodig moest tennissen? Tennissen? Wie let er op een kinder als ik moet werken? Neem jij ze mee naar de minister. Gelukkig is er heel wat veranderd. We hebben nou papadag. Is er ook een mannendag? Ja, Wil. Ik heb altijd gestreden voor mijn vrijheid en mijn zelfstandigheid. En die heb ik behouden. Toen ik 30 was, haalde ik mijn rijbewijs. En toen stond er een mooie auto voor de deur. Dat is vrijheid. Je kan gaan en staan waar je wil. Nu ben ik 84 en ik rijd nog steeds in mijn eigen grote BMW. Maar de kinderen, die hebben commentaar. Die worden zo lastig. Heel herkenbaar. Ik ben altijd baas gebleven over mezelf. Maar als het helemaal moet, ben ik nog baas over mijn kinderen. Zo is maar net. Ga mee, Wil, gaan we koffie drinken. We zijn toch eigen baas. Thuis heb ik nog een aanzichtkaart, waarop een kerkenkar met paard, een slagerij, J. van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets, het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, een kar die ratelt op de keien. Het raadhuis met een pomper voor, een zandweg tussen koren door, het vee, de boerderijen. Goed hoor. Dag mevrouwtje, ik ben José. Heeft het nog wel een beetje naar uw zin hier? Ja, prima. Zo, wat een mooie spullen. Eigenlijk is het een beetje te groot volgens mij hier. J.
Wim, wat vind jij ervan? Ja, wel. Als zoon zijnde. Ik kom zo helpen. Een beetje te groot. Mm, valt wel mee. Want u bent niet meer zo goed ter been, hè? Nou, wij van verzorgings te huis het eindpunt hebben daar een prima oplossing voor. Ja, want als u bij ons komt wonen... Nou, dan ziet u al uw spulletjes weer terug, hoor. Ik wil hier helemaal niet weg. Ik heb een goede hulp en ik blijf gewoon hier. Ja, maar... Nou, ik heb mensen gekend die dat ook zeiden, maar... Ja, eenzaam. En die zijn ja, u bent toch... Maar... Heel erg blij dat ze bij ons wonen. Ja, zo is maar net, want luister mevrouwtje, je bent toch best wel een eentje eenzaam, hè? Ik heb het hier prima naar mijn zin. Eenzaam, maar niet alleen. Kom, we gaan hier op. Zeg dan tegen mij, ma, je moet niet iedereen binnenlaten. Nee. Hebben we nog even tijd? Ach mens, dat plintensoppen kan nog wel even wachten, hè? Ja. Dat is toch lekker, zeg. Wat zijn jullie nou aan het doen? Nee, wij zijn aan het schemeren. Schemeren? Ja, wij wachten gewoon tot het donker wordt. En het zal, het is eigenlijk weer modern aan het worden. Ik las het vanmorgen in de krant. Deden jullie dat thuis nooit? Nou, dat kan ik me niet herinneren. Ik schreef wel graag brieven. En oma. Ik was een jaar of 4 of 5. En ik was met mijn moeder bij jullie. Het was oorlog. En heel spannend. Dat voelde je als kind. Later vertelde mijn moeder wat er gebeurd was die dag. Er werd op de deur geklopt. Eerst zachtjes, toen harder. En toen werd er gebonst. Heel hard. Er stonden Duitse soldaten voor de deur. En opa en oma, jullie moesten meekomen. Maar oma, jij kon niet lopen. Je benen waren vergroeid. Reuma. Waar ze het vandaan haalden, mijn moeder wist het ook niet. Maar ineens was daar een kruiwagen. En daar werd oma ingelegd. En zo heeft mijn moeder, haar moeder, zien wegbrengen. Ze heeft ze nooit meer gezien. Opa keek nog één keer om. Die blik in zijn ogen is mijn moeder nooit vergeten. Ze heeft gehuild. Ze heeft dagen gehuild. Ik ken mijn moeder alleen maar huilend. Heel haar familie in Amsterdam was ook weggehaald. Ze heeft nooit meer iemand gezien van haar familie. Eén zus, dat was alles, van haar hele familie. Op de begrafenis van mijn vader, ja, iedereen stond te huilen. Het verbaasde mij, mijn moeder had helemaal geen tranen. Later vroeg ik aan haar, waarom huil jij niet? Ze zei, ik heb geen tranen meer. Ze was 23 jaar toen ze haar hele familie verloor. En nooit meer iemand heeft gehoord of gezien. Maar erover praten kon ze ook niet. Niemand die haar begreep. Ook mijn vader niet. En wij waren te klein. Wij wisten niks. Dat vertelde mijn moeder allemaal later pas, toen we zelf ouder en kinderen hadden. Maar opa en oma,
Ik heb jullie gevonden. In Amsterdam. Bij het Holocaustmonument. Ik heb mijn hand op jullie namen gelegd. En ik heb gehuild. Ik heb een opa en oma altijd gemist. Ik heb ze niet gekend. Ja, jullie kleindochter. Adriana. Hendrika. Jantje. Want zo heten alle oudste dochters. Later werd het Sjaan. Vreselijk. Nu heet ik Jeanette. Zo jammer, hè, dat er vroeger nooit ergens over gesproken werd. Ze zeiden dan, kleine potjes hebben grote oren. Ja, maar er werd ook nooit over gepraat. Je kon ook nooit eens aan iemand iets vragen. Wat had jij nog aan je ouders willen vragen? Ouder, de schoonheid van de jeugd wordt nimmer waargenomen. We willen beter. En vooral volmaakt. Maar als de spiegel later in je leven vertelt dat heftig, gretig leven je diep in het lichaam raakt. Er spreekt vooral ervaring uit elke lichaamscel. Maar je moet door. De tijd gaat veel te snel. De geschiedenis wordt oud en het vermeldt verhalen. De onbezonnen jeugd die groeiprocessen eist, daarvoor moet je de tol betalen. Maar wordt de mens uiteindelijk toch wijs. Dit is Nelly. Ze is een dichter. 'S Avonds als ze naar bed gaat, leest ze haar gedichten voordat ze gaat slapen, in haar gedachten. Nelly is net zoals in de mantra. Nelly is beroemd. Haar gedicht staat op de muur van het stadsdeelkantoor. Haar buurman gelooft het niet, maar het is zeker zo. Lieve mensen, applaus voor Nelly. Oh Nelly, wat was een mooie gedicht. Dankjewel. Toen je vertelde, kwam ik aan de fabel van de schildpad en de haas. Dat hij heel snel rent. Maar hij schipte alles overop. Alle dieren in het bos waren kijken aan elkaar. En opeens zeggen tegen elkaar: kijk, daar komt de oudslover. Die oudslover vond de schildpad helemaal zat. En de schildpad zei tegen de haas: weet je dat ik sneller dan jij bij de grote eik? De haas was niet zijn oren geloven. Wat? Hij knuffelde in zijn neus en hij zei: oké, voor 10 wortels? De haas kan niet echt geloven dat hij zo makkelijk 10 wortels kan verdienen. En de schildpad zei: ik ga akkoord. Dat is akkoord. Oké, 10 wortels. Maar ik ga nu tellen van 10 tot 1. 10, 9, 8. 7, 6.
5, 4, 3, 2, 1, go! Ga maar rennen, zo denkt de haas. Ren maar, ik ga even een worteltje eten. En nog even pauzeren. Maar hij deed zo lang. En waar komt? Op het moment dat de schildpad zijn pootjes op de aarde streepje zet, dan kwam Maar helaas, je bent te laat, meneer de haas. Nou ja. Vroeger was ik een haas. Tegenwoordig denk ik, ik moet gewoon een leuke smoes verzinnen als ik ergens te laat kom. Nou, ik heb ervan geleerd. Ik had een afspraak bij de vakbond. Maar ik ging te laat van huis weg. Ik haalde al snelheid uit mijn auto wat erin zat. Tegen het verkeer in. Oh, sindsdien ga ik altijd op tijd van huis weg. Oh, voor deze keer dan. De tijd heeft haast. Ja, ik kom tijd tekort. Ik kan soms nog maar één ding doen op een dag. Hoezo, je hebt tijd zat? Je hoeft helemaal niks meer te doen. Hoeveel dingen kun jij doen op een dag? Ik kan nog drie. Maar... we hebben niet zoveel tijd meer over. Plotseling ben ik 65 jaar. En dat is zo snel gegaan. De tijd daarna is veel korter. De tijd wordt kostbaar. Nou, ik zal je één ding vertellen. Ik heb hier een horloge. En als ik dat iets naar achteren zeg, dan loopt de tijd achteruit. Oh, mag ik die? Nee, mag ik die? Nee hoor. Sinds ik niet meer zo sterk ben en niet meer zo goed na kan denken, kom ik tijd tekort. En ik moest nog heel veel dingen doen, maar wat was dat ook alweer? Heel veel dingen doen. Ja, ik ben nu 84 en dan denk ik wel eens, hoeveel tijd heb ik nog? Nou ja, meid, gelukkig staat de houdbaarheidsdatum er niet op, hè? Nee. Ik geniet ervan. Zeker. Van de week het huis voor mezelf alleen. Goed boek, op de bank, glaasje wijn daarbij. Niemand die wel wat maakt. Ach, vorige week had ik ook nog 2 wijntjes gedronken. Maar die vielen helemaal verkeerd. Ik had er gelijk spijt van. Ik kreeg van mijn dochter een pot Engelse drop. Ja, nou ja, spijt komt na de zonde. Nou ben je misselijk. Ja, wij willen volgens mij nooit 65 worden. Was je oud? 65. Dat vond ik vroeger zo oud, dat wilde ik niet worden. Daarom heb ik het overgeslagen. Nou, ik stond van de week nog in een rij bij het ziekenhuis. Achter de balie stond een hartstikke oude man voor me. Toen was hij aan de beurt, moest hij zijn geboortedatum zeggen. Was hij 5 jaar jonger dan dat ik ben? Ik was bij de dermatoloog en ik voelde me zo oud. Vroeger waren het moedervlekken. Nu zijn het de ouderdomsvlekken. Gelukkig verbeterde de dermatoloog zichzelf en zijn wijsheidsvlekken. Nou, ik stond bij een hele drukke kruising en niemand stopte er. Totdat er een jonge meid aan kwam. En toen stopte ze wel. Ik was al bijna wortel aan het schieten. Maar toen ben ik snel met haar overgelopen. Naar de andere kant. Ja, Elisa. Dat komt omdat jij er niet meer zo oud uitziet als ik. Ik laat tegenwoordig alles uit mijn handen vallen.
Ik heb geen glas meer over. Maar dan voel ik me niet oud, maar stom. Ach ja, ik realiseer me eigenlijk helemaal niet dat ik 79 ben. Laatst zag ik Rob de Nijs op de televisie. Ik denk, oh, wat is die man oud geworden. 1 seconde, hè. En toen dacht ik, potverdorie mens, je bent zelf net zo oud. Vreselijk. Ja. Ik word tegenwoordig altijd aangesproken over mijn loopfiets. Dan zeggen ze, mevrouw, wat een handig ding is dat. En ze willen me ook altijd helpen. En eigenlijk vind ik dat wel fijn, want ik kan het zelf niet meer. Technologie om op iedere vraag een antwoord te krijgen. Per telefoon, op onze eigen televisie. Maar zover is het nog niet. Tot die tijd kunt u terecht in de openbare bibliotheken. Voor alles wat u maar weten wilt. Voor studie of hobby, uit noodzaak of interesse. U bent er altijd welkom. De openbare bibliotheek is er voor u. Gebruik hem goed. Mevrouw, kan ik u helpen? Goedemorgen. Ja, ik kom een gereserveerd boek halen. En wat is de naam? Langendoek. Ja hoor. Hier heb ik het. Alsjeblieft. Kan ik nou ook bij u mijn abonnement laten brengen? Natuurlijk mevrouw. En ik wil ook saldo op mijn kaart en mijn reserveringskosten betalen. Dat is dus 30 euro precies. Nee, mevrouw. Zo gaat het niet. U moet daar bij de betaalautomaat zijn. Oh. Ja. Succes. Zal ik u helpen? Ik ben Sylvia. Ja, ik moet geld betalen, maar... U kunt 25 euro in de gleuf doen. U kunt ook 2 briefjes van 10 proberen. Die zijn wat dun. Nou, dan is hier de band, mevrouw, alsjeblieft. Dankjewel, ja. U kunt die pakken. Ik moet nog meer betalen. Oh, wat moet u nu nog betalen dan? 4,50 euro zal het nog. Maar oh, dan moet u eventjes hier intypen, mevrouw. 4,50. Waar moet ik dat doen, zo? Bij dit apparaat. 4,50. Alsjeblieft. Tipt u het maar in. En daarna kunt u de 4,50 in de gleuf doen.
En dan moet ik natuurlijk nog iets op de kaart. Hoeveel wilt u nog op de kaart zetten? Oh, je moet nog 50 cent betalen voor het gereserveerde boek. Ja, en dat moet u hier even doen. Dus doet u de kaart maar bij de lezer. Daarna 50 cent in. Ik ben... Prima. 50 cent intypen. Op hier. En daar. Nou, dat kunt u daar doen dus. Op hier? Nee, ik zeg hier. Kijk, en dan kunt u daar in de geleefde 50 cent doen. En dan bent u helemaal klaar. Dus. Nou, was dat nou zo moeilijk? Dat was toch best makkelijk, mevrouw. Makkelijk? Oh, ik had 50 jaar geleden wel veel minder tijd nodig om iets af te rekenen toen ik bibliothecaresse was. Jeetje. Half. Wist jij dat een mens maar 4000 weken te leven heeft? Echt waar, zo weinig? Ja, wow. Dan moet je nagaan, de mijnen zijn al op. Okay. Heb jij ze besteed? Ja, hoe zei jij dat? Wat ga jij doen met je 4000 weken? Ja, ik weet het echt niet. Nee, het is, het gaat heel snel inderdaad. Ja, ik weet het ook niet. Ja. Moest eigenlijk aflopen met Paddy. Oh, Paddy. Ja, dat is een naar verhaal. Hij, Carbouw is dood gegaan. En hij had last van een negatief zelfbeeld. Hij deed alles om maar lief en aardig gevonden te worden. Tot hij op een keer tot de ontdekking kwam dat hij eigenlijk geen lievere persoon kende dan hij zelf. En toen hij me dat vertelde, dribbelde er een traan over zijn wangen. Ach, wat jammer nou. En hij zei dat het kwam omdat hij zich daardoor niet zo eenzaam meer voelde. Nee. When the night has come and the land is dark. And the moon is the only light we'll see.